Het zomer, dat is niet alleen gewoon de tijd van het jaar, maar ook jullie single. Ja, de single die Het werd zomer, we hebben hem weer de stof eraf gehaald. En Rob de Nijs is op de hoogte dat hij opnieuw uitgebracht is. We zijn er blij mee. Op zich is het best een moeilijke keuze, want je gaat een liedje wat oorspronkelijk natuurlijk al heel veel wordt gedraaid door radiostations als Gouden Ouwe, breng je opnieuw uit in een hip jasje. Ja, weet je wat het is? Dat is in principe wat heel vaak momenteel gebeurt. Kijk maar naar Frans-Duits onder andere. En wij hebben het nu ook gedaan. En wij vonden zelf dus dat dit een hele goede kans was en een goede richting. Dus wij hebben gewoon dit nummer gepakt en geprobeerd dit op de juiste manier uit te brengen. En het is gelukt. We hebben een hele mooie videoclip bij. Daar zijn we ook erg trots op. Opgenomen op Castricum. En ja, wij denken nu nog niet aan een opvolger. En net zoals het Nederlands elftal niet denkt aan de volgende wedstrijd. Nu nog. Dus die zijn ook nog aan het feest vieren. Ik wil er toch op inhaken. Ja? Ja. Wat we wel merken is dat wij met het nummer Hoe gaat het met jou, welke geschreven was door Alberto, toch meer respons hebben gekregen als met een cover. Dat is waar. Dus ik denk toch dat de mensen, zeker van een nieuwe formatie, wederom zitten te wachten op een eigen nummer. Ja. Het oorspronkelijke idee van Tijdloos was toch het brengen van tijdloze liedjes zoals Het werd zomer. Maar dat merk je ook in het repertoire wat we brengen op de bühne. Het is echt van de jaren 60 tot heden, van Engels tot Nederlands. En inderdaad de bekende liedjes, alles wat bekend is en wat je mee kunt zingen, is inderdaad tijdloos. Dat komt voorbij. Maar om je eigenlijk te profileren bij de media, bij TV Oranje, moet je toch met een clip komen en een heel leuk liedje. Nou, wij dachten met Het werd zomer dat het een heel leuk liedje zou zijn. We geloven er ook nog steeds 100% in. Maar wij hebben met het nummer Hoe gaat het met jou zoveel positieve reacties gehad in het hele land. Ja. Dat we toch zoiets hebben van nou, misschien moeten we dan wel weer een eigen nummer gaan brengen.